kwam op een website een linkje tegen van Holland's Next Top Horse. En ik denk, wat is dit nu weer? Wat moet ik hierbij voorstellen? Nou, dan ga je naar de website, dan ga je rondkijken. En dan had ik zoiets van, nou, ik weet niet of ik hier wel aan mee wil doen hoor. Het is weer zo'n gedoe. Maar ja, dan lees je verder en dan zie je dat iedereen daaraan mee kan doen. Elk paard kan eraan meedoen. Je hoeft niet een topper te zijn. Top model. Who's next? Ja, is hij mooi. Als je naar een keuring gaat, dan weet ik niet of hij het zou redden. Hij is 1,38, dat is behoorlijk klein voor een tinker. Hij heeft een hele korte nek, hij heeft korte pootjes. Dus ja, of hij mooi is, voor mij wel. Voor mij is het mooiste paard van de wereld, van het universum. Top model. Voor de wedstrijd wordt hij gepoetst en gewassen en geknipt en getrimd en zijn hoeven bijgewerkt en alles wat nodig is. Tinkers staan bekend op hun sokken. Die zijn nu nat. Dan moeten ze mooi droog zijn en desnoods föhn ik ze bij. Dan gaat er wat talkpoeder in. Als ik dat nu doe, dan wordt het een grote witte brei. En dan heeft hij wel zulke wijde voeten met witte sokken eromheen. En ik knip ze meestal hier bij de knie wat bij, zodat zijn been langer lijkt. Hij heeft nu nog een sterretje op zijn kont. Dat doe ik 's winters. Dan knip ik een sterretje uit zijn wintervacht, want hij is mijn ster natuurlijk. En die verdwijnt van de zomer. Dus dan heeft hij gewoon alleen maar een wit achterwerk. De staart wordt helemaal uitgeborsteld en uitgekamd en die is dan ook spierwit. Hij heeft een ontzettend grote staart als je ziet. Daar kun je gewoon een pruik van maken als je dat wilt. Ja, en zijn gezicht poets ik en zijn oren knip ik uit. En een baardje gaat eraf. En dan zoek ik mijn mooiste tuig uit. En dan gaan we hopelijk naar de finale toe. Maar dat hangt er wel vanaf hoeveel mensen er stemmen. Uitstraling, hè? De X-factor, dat wat iedereen altijd roept. Datgene wat iets heeft waarvan je niet weet of hij het heeft, maar ik weet dat hij het heeft. Top Goed zo. model. Who's next? Top model. Ja, jongen, ik ben weer helemaal vies, man. Ik moet weer helemaal opnieuw beginnen.